We maken hier verschillende medicijnen. Cytostatica, antibiotica verhuld, ziekenhuis. Voedingen, totale parenterale voeding. Of grote voorraadbereidingen. Studiemedicatie, dat doen we ook nog. Ja, je komt eigenlijk echt van alles tegen. De medicatie in orde maken per patiënt. Recepten die de arts in het systeem zet, controleren. Flesjes oplossen. Soms moet er een spoedinfuus gemaakt worden. Oplossingen weer in de infuuszaak doen. Het is elke dag is anders. Je weet eigenlijk nooit 's ochtends wat je kan verwachten. Ja, mensen die kanker hebben, die komen hier. Mensen die een kind willen. Kleinere patiënten. Of iemand die gewoon naar de kaakchirurg is geweest, die komt hier ook. Er liggen hier toch wel wat complexere patiënten met wat uitgebreidere ziektebeelden. Dus dat maakt het ook wel heel erg interessant. Het is een hele leuke werkplek, leuke collega's. Maar als het druk is, moet je wel heel geconcentreerd blijven werken. Je kan op je collega's bouwen. Het is wel gezellig. We lachen superveel. Wij hebben teamuitjes. Regelmatig uit eten. We hebben pas nog een kerstborrel gehad. En nu toevallig vanavond ga ik met een aantal collega's wat eten. Zoek je een uitdaging? Zou je het ook leuk vinden om in het ziekenhuis te werken? Stuur dan even een mailtje.